Op dit plak hier achter mij staan al een heel aantal auto's. Het is een parkeerplak, maar daar komt verhoring in. Als het goed is, staat hier over een aantal hier het nieuwe stadion van Cambuur. Er moeten nog wel wat zaken gebeuren. Te beginnen met Takom Wieke. Dat wordt een hele wichtige wieke. Want op dinsdag praat de deputaire Staten over het plan om 4 miljoen euro te gaan aan deze gebiedsontwikkeling hier efter. Als deputaire Staten besluit dat die 4 miljoen euro naar dit plan taggen moet, dan moet provinciale Staten er nog over beslissen. Alleen nog, er zitten verkiezingen te komen in maart binnen die verkiezings. En er is nog maar één vergadering voordat die verkiezings binnen. Dan moet er op die ene vergadering voor de verkiezings dus nog besloten worden door provinciale Staten of die 4 miljoen euro in die tak in wordt. Dat is wichtig, want dan kan de planning gewoon teruggaan. Dan is het Takom Wieke nog wat oors, namelijk de gemeenterie van Ljouwert. Waar is dit te doen, besluit de gemeenterie van Ljouwert over de plannen, of ze die vol of net teruggaan laten. De verwachting is dat dat bad, alleen nog binnen er nog wel wat zaken, dat rekening mee houden worden moet. WikiLeaks het aanbod van de winkels hier, maar ook bij WikiLeaks de centrale in de binnenstad. Maar ook hoe komt het met het parkeren rondom wedstrijden van Cambuur? En hoe zit het met de loert? En de loertoerlijst. Want ja, als er een heel soort auto's hier komen, als er voetballen wordt, dan is er vanzelfs een heel soort meer lawaai als dat er nou is. De bezwierprocedures. Daarvoor is een aardig skoft inrommen. Dan kunnen mensen bezwieren in Tjenje, WikiLeaks, die dan behandelen worden. Dat is een stap die het weg zet worden moet. En dan kiezen ze stadig gewoon 4 naar oktober. Want het is de bedoeling dat dan het plak hier efter mij klaarmaken wordt voor de bouw. En bij het kleermaatje van het terrein komt die bouw wel heel dichtbij. Het is de bedoeling dat aan het eind van dit jaar de eerste scheppen de groen ingaat. Het stadion moet er dan staan in mei, juni 2021. De bouw neemt dus zo'n oorl hier in beslag. En dan kan er, als alles goed gaat, in het seizoen 2021-2022 voetballen worden in het nieuwe Cambuurstadion. Zit nog wel één dingetje aan. Of nou ja, dingetje. Cambuur moet echt nog 6 miljoen euro op het kleed liggen. Cambuur had dus nog goed oorlog de tijd om dat bedrag in te zamelen. Ze moeten het betalen als het stadion er staat, als het stadion klaar is. En als alles mee zit, dan wordt je dus voetballen hoe goed oorlog hier efter mij op dit plak bij het WTC-gebied.